Nou ja, we zijn heel blij dat we hier te zijn als Ajax zijnde. We zijn heel trots op het partnership wat we al 2,5 jaar sinds januari 2020 gehad hebben met Curaçao. Ik denk voor de exposure in Europa zijn we begonnen en in Nederland. Dus op dat manier zijn we blij om hier te kunnen zijn. Om het land, het eiland te leren kennen. Ik ben zelf al 3-4 keer geweest op vakantie, dus ik weet hoe mooi en lekker relaxed Curaçao kan zijn. Dus na een zwaar seizoen is het voor ons als directie, voor de spelers en gelukkig hebben we de schaal natuurlijk gewonnen. Dus het kampioenschap kunnen we hopelijk hier ook de komende dagen delen met de inwoners van Curaçao. En we kijken uiteraard uit naar we hebben een aantal schoolbezoeken, een aantal maatschappelijke projecten. En op die manier denken dat we hopen dat we voor Curaçao, voor de inwoners, ook wat kunnen doen. En met name natuurlijk de jongens die de kinderen denk ik allemaal kennen van tv en van het spelletje. Dat die blij zijn dat de jongens hier op het eiland zijn. En uiteraard kijken we uit om vrijdagavond de wedstrijd tegen de Legends van Curaçao te gaan spelen. Dus ik ben benieuwd.